Afgelopen zaterdag opende de Pila's traditionele carnavalseizoen met het Liedjesfestival. 11 deelnemers streden om de felbegeerde cup. Naast een aantal oude bekenden presenteerden zich ook verschillende nieuwe artiesten. We hebben gewoon een aantal nieuwe, jonge artiesten. Hè? En ja, dat is mooi om te zien dat de Rooise lente, zoals dat in het Limburgse wel eens wordt geroemd, dat het zich nou ook doortrekt naar de liedjesfinale van de Pielhaas. We hebben Verrekkers Mooi, die hebben 2 keer TVK gewonnen, die hebben nu de stap gemaakt naar Liedje Groot. En zo hebben we nog een aantal andere nieuwe duo's die begin 20 zijn en die zich volle bak hebben gestort op het avontuur hier binnen het Liedjesfestival van de Pielhaas. Verrekkers Mooi, Kira en Mike, Pim en Peet zijn alle op hun eigen manier bezig geweest om tot hun liedje te komen. We zijn gewoon met z'n allen rond de tafel gaan zitten en we hebben gewoon gebrainstormd over wat we graag willen zingen en wat we belangrijk vinden. En daar is toen ons nieuwe nummer uitgekomen, De Wereld op de Kop. Het liedje gaat eigenlijk over de wereld op de kop, dat Jan en Alleman eigenlijk op zijn kop staat met de vaste loven. Dus jong en oud, iedereen goed uitzien daar. Nou, ik zing al best wel vaak, zo op het park bij Centerparks. En Mike die, heeft eigenlijk al best wel veel ervaring met presenteren. En uiteindelijk zijn we samen gaan werken op hetzelfde park. En heel toevallig wouden we ook nog op dezelfde dag aan elkaar vragen van hey, vind je het misschien leuk om mee te doen met het Liedjesfestival? Ja, we waren allebei eigenlijk heel erg enthousiast. Dus hadden we zoiets van, nou, daar gaan we werk van maken en dat gaan we doen. Liedje is eigenlijk ontstaan ook bij Centerparks. Dus Kira zat daar in een huisje en daar zijn we samen gaan zitten. En daar hebben we uiteindelijk een liedje geschreven. Binnen 1 dag ontstaan. Zelf hebben we niet heel veel muzikale kennis qua hoe dat technisch in elkaar zit. Maar we zijn best wel muzikaal allebei. Hè? En uiteindelijk zijn we wat akkoorden gaan tingelen op een app op de iPad. En zo is het liedje ontstaan. Het liedje heet Vlinders. Gaat over seizoenen. En de carnaval vinden wij het 5e seizoen buiten die 4 seizoenen die er al bestaan. En uiteindelijk hebben we daar de vlinders uit voorgebracht. Vlinders horen ook bij seizoenen. Regen komt erin voor, sneeuw als confetti. En dat is eigenlijk het liedje. Nou, we zingen al een jaar of 5 in Waalsum. En dat doen we op een bestaande melodie. En we willen samen een keer wat anders. We willen muziek maken die we zelf geschreven hebben en een eigen melodie. En daardoor zien we bij een Venray terechtkomen. Ja, hoe is een liedje ontstaan? Als je Venray met wil doen, moet je een tekst hebben. En we staan samen op de tennisbaan. En dan roepen we eens tegen elkaar van, oh, we hebben nog een uurtje. Maar we zien ook 2 van die mensen die in de kroeg tot het laatste blijven, tot gezelligheid zoeken. En dat hebben we dit jaar eigenlijk gewoon gedaan met een liedje te maken. Dus wij hebben nog een uurtje. Dat vinden we wel belangrijk. Hoe lang hebben jullie erover gedaan? Nou, dat durf ik niet te zeggen, maar volgens mij 3 dagen. Want we hebben natuurlijk op het allerlaatste moment hebben we ingeschreven. We dachten van, dan doen we het volgend jaar met. We hebben tijd zat. Maar de Piela's zei van, nee, als je op tijd ziet, dan gaat het dit jaar nog meedoen. Dus we moesten aan de slag. We hebben een melodietje geschreven. We hebben een tekst erbij gemaakt. Ja, en wonderwel staan we bij de laatste helft. Dus helemaal goed. Na een bloedstollende puntentelling werd met 63 punten Verrekkers Mooi met het nummer De Wereld op de Kop tot winnaar uitgeroepen. Ja, we zijn super blij. We hadden het echt niet verwacht. En ja, echt super bedankt. En hadden jullie het verwacht? Nee, echt niet. Dit is de eerste keer dat we meedoen met de volwassenen. En ja, ik dacht we gaan gewoon lekker plezier maken en we kijken wel wat er gebeurt. Maar in eerste plaats, natuurlijk hadden we gehoopt op 1 van de 4. Maar dat we dan eerste zouden worden, dat is echt te gek. Dat is echt niet normaal. En wat gaat er nu gebeuren met jullie? Ja, wat gaat er nu gebeuren? Volgens mij moeten we uiterlijk morgen al wat scripten voor videoclips zien leveren. Arrangementen moeten gemaakt worden. We moeten met de studio contact opnemen. Alles gaat nou echt in een treinvaart. Maar ik denk dat we vanavond eerst gewoon lekker gaan genieten.
Naast Verrekkensmooi eindigden Mike en Kira als tweede. Koen en Ankie werden derde en Los completeerde het winnende kwartet. En dat zou normaal gesproken betekenen dat ze op de cd zouden komen. Ja goed, de grootste nieuwigheid die er natuurlijk te melden is dat we dit jaar voor het eerst geen officiële Vasteloven CD meer hebben. Dus ja, de 4 winnaars die we vandaag gaan krijgen, die gaan we evengoed wel opnemen in de studio. Dat verandert niet. Maar de distributie zeg maar, die gaat dadelijk verlopen via de digitale kanalen. Dus ja, we gaan de nummers op de streamingdiensten gaan we aanbieden. En we gaan met alle nummers gaan we vanuit de vereniging een clip opnemen. En die gaan we online zetten op ons eigen Pielhaas TV kanaal op YouTube. En op die manier gaan wij onze nummers de markt inzetten, zeg maar.